Heracles tegen Utrecht. 17e speelronde. We zijn vandaag dus op de helft van de competitie. Van de IJsselhuur Dessers. Geweldig verhaal natuurlijk afgelopen zomer. Eigenlijk een beetje geruild tegen Dalmau. De spits van Heracles voor een seizoen niet zo goed deed. We hebben Dessers, we hebben Makinok. Maar de echte spits, dat kan Dalmau worden. Die heeft heel veel pech gehad. Veel geblesseerd. Dessers doet het hier bijzonder goed. Sterker nog, als ze vandaag doen, zelfs komen, dan maakt hij een half seizoen. Die raakt dus net zoveel als een twee seizoen. Dus. Natuurlijk, mooi dat hij aan het einde van het rijtje staat. Ik denk dat alle spelers een extra vangen. Dat is natuurlijk wel zo'n stil. Want Dessers is natuurlijk wel een prima gast die prima in je selectie kan hebben. Leuke gozer. Van John van der Bron. Je zou hem als 4-3-3 kunnen neerzetten, je zou hem ook als 4-4-2 kunnen neerzetten. Waarbij Hoogma zich terug is in Almelo. En in het seizoen heeft gespeeld. Cherry en Van der Streek zijn geen slachtoffers. Zij zijn er uit Ramslaan. Waar het net gekomen is, de basis van John. In deze wedstrijd van het voetbal. We beginnen de wedstrijd ook met een minuut stilte. Onder het overlijden van bestuurslid Jan van Brink, penningmeester van Heracles, jaren 80, jaren 90 in het bestuur. Osman. Mauro Jr. Tibora komt erbij om. Voor te zorgen dat Kleiber een keuze moet maken en dat is met Tsibora mee. Van Overen. Goed neergelegd. Gustafsson. Ramslaan. Waarbeek links, Kerk rechts. Van der Maro komt erbij. Het schot van Waarbeek. Dessers. Laten we eraan kijken voor de jagende Dessers. Mauro voor het schot. En dat is een goed schot. Dat we net naast hem. Paas ging goed naar de hoek. Dus de bal dan niet gepast. Gustafsson. Wacht, ik geloof ik hem op. Gustafsson met de vrije trap. Daar komt Jansen. Oh, God, de Maasbaar. Wat kan hij makkelijk naar die bal komen? Je zou toch denken, je raakt eens omlopen, je weet wat Willem Jansen doet en kan. Vandaar. Dessers, mooi uitgelopen. Dessers. Los. En ineens was hij los. Ruppen. Reukers. Bosman. Dankzij Jansen. Gustafsson. Buitenspelkerk. Ja toch? Zijn ze rent wel mee. Kerk dan richting Waarbeek. Krijgt hem daar niet op tijd bij. Dan is dat zwart uitgespeeld. Ik had het idee dat Kerk buitenspel stond. Op het moment dat die bal werd gegeven. Ja, ik denk dat het buitenspel is. Maar goed, doet niet ter zake. Want hij kwam niet goed bij Waarbeek. Gustafsson. En die scoort niet. Het is de voormalig Utrechter, nu voor Heracles voetballende Dessers, die zich laat aftroeven op de doellijn door de voormalig Heracles speler en nu voor Utrecht uitkomt, de Hoogma. Van Her met de hoekschop. Daar komt Baai. Het ligt eigenlijk alleen maar gevaarlijk via standaard situaties. Nog een keer. En nog een keer. En nog een keer. Nog een keer. Kan ver komen, kan meegeven. Hier aan Mauro, die zal naar zijn linker gaan. En daarmee uithalen als hij de mogelijkheid krijgt. Hier wordt Jorko, schrijft hem binnen. En zo komt Heracles allemaal op een hele voorsprong. Door
fantastisch. Kio wordt zo goed. Hier al komen ze in kont. Veel meters kan maken. Mauro aan de rechterkant weet. En dan Kio wordt zo goed waar het over doet. Maar die staan gewoon hier. Drie mannen hadden zich bezig met Mauro. En niemand met Kio wordt zo goed. Rechtsuit, Kerk. Baarbeck, Kerk nog in de herkant zit, met links. Ivers moet keeper Blaswijk vast. Baarbeck. Driver, terug naar Ramsen. Die scoorde tegen Groningen vorige week. Daarbij nu zijn basisplaats verdiend. En nu maakt hij de 1-1. Bart Ramselaar. Daar is het wel. Brunkers weggedraaid. Even erin bij Van der Water.
glipt er ook langs maar her. En dan komt hij daar van Overeem nog een keer tegen. Niet goed, van Overeem. Mauro voor het schot, Mauro voor het schot. Dat is meteen. Draaiboren heeft weg. Dan ligt hij naast hem zich aan als schot. Maar hij nam het zekere voor de onzeker. Maat de paas. Mauro. Tegen Emanuelsson. Licht contact met Osman. De vrije trap gegeven. Spak is er in ieder geval niet mee eens met de beslissing. Duzebuur, die past wel een beetje in de beslissing tot nu toe van Duzebuur. Wordt het een 2-2? Osman! Er zat nog iemand aan. Vlak voor het paas kon en wilde ingrijpen. Hoekschop voor Heracles. Dus gaat Blasvig mee naar voren. Logischerwijs, de 3 minuten zitten erop. Maar ja, het is minimaal 3 minuten. Dus dit is vrij logisch allemaal. Mauro Junior met deze corner voor de later gelijkmaker Heracles Almelo. Osman. En dan is het Emanuelsson die hem wegkrijgt. Ramselaar erachteraan. Het doel is leeg en verlaten. Ramselaar. Maakt hij het zelf af, dat doet hij. 1-3. Yes! En Utrecht pakt de volle winst. Ik moet nog even een flinke sprint trekken. Maar dat was ook meegespeeld. Had ik het eigenlijk ook wel eens gegund. Die was degene die bal gaf. Ramselaar. Zo wint FC Utrecht deze uitbeurt bij Heracles Almelo.